ZVL. Omroep ZVL. Ik ben Esmee Joanna, zangeres en actrice. En ik denk dat mensen me vooral kennen van TikTok. Ik ben Jos de Groot, ik ben presentator van Pointer bij de Caro NCRV. En ik maak nu een uitstapje als acteur bij The Passion. Hoe is dat om jezelf even acteur te mogen noemen? Ja, gek. Een beetje onwennig, maar ik ben heel erg goed opgenomen door een hele leuke groep mensen. En het is heel fijn om in die energie, enthousiasme en professionaliteit van iedereen om daarin mee te gaan. En dat kost eigenlijk helemaal geen moeite. En hij doet het echt heel erg goed, oprecht. Ja. Ja, want hoe is het om te mogen spelen in The Passion? Ja, ik vind het heel vet. Ik heb het altijd al heel graag gewild en hardop gezegd. En nou gebeurt het gewoon. Ja, Ja, en hoe is het repeteren? heel erg leuk. Het is een feestje. Het zijn allemaal talentvolle mensen. En ook nog eens super lief en gezellig. Ja, het is echt geweldig. Ook als niet-acteur lijkt me toch even wennen om te moeten repeteren, die teksten te leren. Zeker, maar ja, omdat iedereen het zo oppakt en zo er vol voor gaat, dat is super inspirerend. En we begonnen de eerste dag met de binnenkomst in Terneuzen op een schip. Ja, het zonnetje niet ging normaal. onder. Ja, dan hoef je ook niet zoveel te doen om in de mood te komen, zou ik maar zeggen. Hoe is het om hier te mogen zijn? Ja, ik vind het geweldig. Ik moet eerlijk zeggen, ik ben hier niet zo vaak, maar ik vind het zo mooi hier. Ja. En alleen maar lieve mensen ook, ja. Voor herhaling vatbaar, buiten de Passion om. Ja, en in Terneuzen wapperen overal de Passionvlaggen. Dus het is, Ja. wij kwamen hier soort van koud binnen, maar iedereen is al helemaal in de stemming. Dus dat is best wel gaaf om te zien van, ze hebben er echt zin in. Hebben jullie ook veel met het verhaal wat verteld wordt? Nou, toch wel. ja, Ja, zeker. ik ben katholiek opgevoed, dus in die zin het verhaal ken ik. En zeker vroeger keken wij thuis altijd naar de Passion. En ik denk dat het is ook wel een verhaal waar iedereen wel wat in kan vinden. Of je nou gelovig bent of niet. En de manier waarop mensen samenkomen. En het feit dat er elk jaar zoveel mensen naar kijken. Ja, ik denk dat dat nu in de wereld van nu prachtig is om daar... een klein pionnetje in te zijn. Cool hoor, zeker. Zeker. Ik ben niet gelovig opgevoed, maar ik kijk altijd wel de Passion. En ik vind het echt super tof. Juist omdat ik er niet mee ben opgevoed. Ik leer heel veel. Ik vind het thema, ik ben bij je. Ik vind het prachtig. En het is ook nog eens heel leerzaam voor mij. Ja. ZVL. Omroep ZVL.